Wat is het huiswerk voor jou? Is het dan? Rekeningen en volgens mij geschiedenis. Omklaaien, het moe aanzien, tosken poetsen en daarna de laptops klaarzetten voor squallen en het werk. Het is voor protte gezin dijstige routine zo'n de lockdown. Zo ook voor de familie Wassenaar uit Rensum-Geest. Remco zit in groep 6 en zijn zusje Janna in groep 3. En beide krijgen ze al een paar weken online les. Maar de een vindt het mooier als de oor. Nou, dat is iets gezelliger, want op school met wat langer werkje. En thuis dan ik gewoon dwaan was het worst. En zo snel werk als worst. Want op school maken we soms wel een beetje samen ding van. En dat hoeft thuis net. Een beetje leuk. Dat we dan hele volle matte werkje. Dat vind ik net leuk. Elke dag moeten Remco en Janne om 11 uur inloggen in Teams via de laptop. En na uitles van de juf kunnen ze aan de slag. Hoewel het online les Jan goed door de school regelen is het soms nog wel een hele uitdaging voor de ouderen om alles te combineren. Ek voor het Hans, omdat hij zo'n maart de hele tijd al thuis werkt. Als iedereen in school is, dan kan ik niet gewoon gaan. Dan ben ik of ben weer de keer of ben ik alleen. Dus dan kan ik gewoon rustig mee werken. Man. En nou die ben thuis binnen, dan was ik wel even helpen. En dan, dat helpt natuurlijk net altijd bij mijn productiviteit. Zo eerlijk mag ik wijzen. Mijn oudje gaat zo'n 2 dagen in de week naar haar werk toe. Maar als ze thuis is, helpt ze de band maar wat graag. Ook al is dat bij tijden dreig. Vooral met Remco, als hij dan bijvoorbeeld rekening had en die vreeg dus, dan denk je van, oh jee, hoe zit het ook al helemaal weer? Maar vanuit school is het al je top regelen. In de eerste lockdown hingen we nog geen Teams, dus dan weer het werk ophalen. En een schema kregen we dan over de mail of via Paro. En dan van vragen konden we hun wel bereiken. Maar nu is het gewoon allemaal even in Teams, dat ze de leerkracht even sjuggen. Voor de band is het vanzelfs ook heel oors. Want dat online les Jan werkt het net altijd. Of hij en mem leest het wat oors uit als de juf. Vrijdag moesten we Kahoot doen. Dat is een quiz en dat werken net. Dus bij sommige dingen werkt het ook net. Nou juf, die doet het soms wel op wat weet. En hij en mem die toch het wel eens gewoon net openbaard. Voor zowel de band als de ouderen is het dus even aanpassen. Maar de ouderen van Remco en Janne binnen grutsk met hoe het gaat. Die band dat hartstikke goed. Ja, die gaat mooi mee. En dat gaat eigenlijk hartstikke best. Dus er zijn weinig problemen wat dat betreft. Ja? En je mag het moeilijk doen als je thuis bent. Wij hebben iets, we doen ons best en we zorgen tot hoe groot hun spanningsboog is maar en we proberen het werk zo vol mogelijk maar te doen. En dat ze midjes nog watje kennen en hun eigen dingetjes doen kennen. Hoe lang de basisschool krijgt nog dicht binnen is op dit stuit nog onduidelijk. Maar voor de familie Wassenaar is de eetkamer de komende weken nog gewoon het klaslokaal.